Welkom, welkom, welkom. Mocht deze video gedeeld worden met jou, mocht iemand anders jou deze video sharen of jouw naam noemen dan. En mocht je mij niet kennen, if you don't know me yet and this video has been shared to you by someone else, then I am a medical doctor specialized in holistic medicine. My name is Roy Martina. And I have a crazy plan for 2020. I'm going to make this a year like you cannot imagine yet. I've decided to... Ik heb besloten... Ik moet Nederlands-Engels praten. Ik heb besloten om die mensen die willen het beste jaar ooit te maken. I've decided for those people who want... I'm going to make 2021 your best year ever. Promise. I'm going to throw in everything I know. Ik ga alles gebruiken wat ik weet. And I call it a challenge. Het is een challenge. Welcome everybody. Like nobody has ever done before. Het wordt een challenge zoals nog nooit iemand eerder heeft gedaan. Voor een prijs dat gewoon onmogelijk is. Alright? En ik kan je dat alvast verklappen wat de prijs is. Want daar kom ik straks op terug. Maar het is zeg maar rond de €14. Precies te zijn €14 en 8 cent per maand ga ik mensen een jaar lang begeleiden. For only €14 and 8 cents to be correct, I'm going to help as many people as possible to make 2021 the best year ever, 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 ever. That's my promise. I want to do an experiment that I've never done before, that nobody has ever done before. Ik ga een experiment doen dat nog nooit iemand heeft gedaan en het is voor het eerst. And just imagine, verbeeld je, een jaar lang begeleiding, meditatie, focus, visualisatie, quantum jumping, a combination of visualization, meditation, quantum jumping, and information on how to become self-aware, mindfulness. En ook informatie hoe mindful te worden. Hi everybody, welcome. Thank you guys for coming in. So, people are asking, I'm going to answer some questions today. Ik ga wat vragen beantwoorden. Mensen hebben mij gevraagd, wat is de content? Wat is de inhoud? What is the content? Well, the content is forming. de inhoud is zich nog aan het vormen. But here's a few things that I want to share with you. The basis is going to be the laws of the universe. De basis gaat zijn de wetten van het universum. Wat ik noem kwantumwetten. Kwantumwetten van manifestatie. Want alle wetten gaan maar naar één richting op. Hoe kan je je leven beter maken? All laws are just focused on one thing. How can you make your life better? How can you become a better person? How can you become more powerful? How can you overcome your fears? How can you become the best you can be? Dus de wetten gaan in feite om, als je weet hoe ze moet toepassen, hoe jij het beste kunt worden van wat jij maar kan voorstellen. Dus ik ga je daar wat over vertellen. I'm going to tell you something about that. And if you would want to help me and help others, share this video if you please do. Dus als je mij wilt helpen, maar ook anderen, deel deze video met zoveel mensen mogelijk. Want dit is een unieke kans. This is an unique opportunity for everyone to learn some techniques from me that are the most powerful things I know. Om een paar technieken van mij te leren die enorm krachtig zijn. Laten we beginnen. The first 30 days, de eerste 30 dagen, gaan we ons focussen op 10 wetten. We're going to focus on 10 laws of materialization, 10 laws of quantum materialization, universal laws. Gaan we ons focussen op 10 wetten van quantum materialisatie. And each law is going to be 3 days. Elke wet gaan we ons 3 dagen op focussen. Hi, Salustiana. So, imagine
getting to know the laws and masters the laws of quantum actualization. Stel je voor dat je een meester bent in de wetten van materialisatie. Now, some of you know me. Een aantal van jullie kennen me. And you know I'm kind of crazy. Ik ben een beetje gek. Because I do things that are not normal. Ik doe dingen die niet normaal zijn. Dus this is one of the things I want to do that is not normal. Dit is een van de dingen die ik wil doen die niet normaal zijn. I can only do it in 2 languages. Ik kan het alleen maar in 2 talen doen. English and Dutch. Ik kan alleen Engels en Nederlands doen. And I'm doing Dutch because I have a lot of Dutch friends and people that follow me, but their English is not so good. So and I love Dutch. I mean, Dutch is actually my main language, all right? I have 3 main languages. One is my own language. That's Papiamento. Ik heb 3, noem ik, moedertalen. Eerst is Papiaments. The second is Dutch. I spent, I would say, from my 6 years, I've been learning Dutch and speaking Dutch until now. I'm not good at Dutch. Vanaf mijn 6 jaar spreek ik Nederlands. Maar ik ben niet goed in Nederlands because I'm lazy. Ik ben lui. I don't really put a lot of attention. I just make my own Dutch. Ik maak mijn eigen Nederlands. When you hear me say a verb, een spreekwoord, ik draai alles om. I just change everything because I was diagnosed as dyslexic. I've been diagnosed as ADD and brain damage, a lot of stuff, not interesting. Ik ben gediagnosticeerd onder andere met dyslexie and hersenbeschadiging. So I'm not worried about my languages. I just speak what I speak. So Dutch and then English. And the last is Engels. So I'm married to a Dutch English woman. Ik ben getrouwd met een Britse vrouw. My friends are mainly Dutch. Mijn vrienden zijn voornamelijk Nederlands. And I speak with my family Papiamento. So I'm 3 languages all the time. Okay, so we're going to do English and Dutch. We doen Engels en Nederlands. En we gaan in de 30 dagen van januari, vanaf 4 januari tot 4 februari, from 4 January to 4th of February, we're going to focus on 10 quantum laws. We gaan focussen op 10 quantum laws. Every day, and people ask me, okay, how much time is this going to take? You need to be able to commit around 30 minutes a day. Je moet per dag ongeveer 30 minuten besteden. So we start every morning with a morning ritual. We beginnen elke morgen met een ochtendritueel. We set our intentions. We zetten onze intentie. And then we do a technique called quantum jumping. En dan doen we een techniek dat heet quantum jumping. Officieel heet het quantum timeline jumping. Het heet officieel quantum tijdlijn springen, als het ware. And that's where we go to the future. We go to the best future. Now imagine being with 1,000 people, all of them focus on one specific future where we are all happy, fulfilled, successful. Dus moet je je voorstellen, 1000 mensen die zich focussen op een toekomst waar we allen gelukkig, blij en succesvol zijn. That's the one part, all right? So we start with that. We will be tapping points every day. We gaan elke dag punten tikken, acupressure points. Sommigen van jullie kennen EFT, Emotional Freedom Technique. Sommigen van jullie kennen het EFT, Emotional Freedom Technique. I have my own technique, very similar. Ik heb mijn eigen techniek. It's called the 5 elements. Het heet de 5 elementen. And we're going to tap, and then we're going to do a short quantum jump. En dan doen we een korte quantum jump. And you repeat this before you go to sleep. En je herhaalt het voor je gaat slapen. All right? So that's one thing. After the 30 days, we're going to continue. Na de 30 dagen gaan we door. For the full year. Voor het hele jaar. And anybody can join at any time to just start with day 1. Iedereen kan elk moment beginnen. En ze beginnen gewoon bij dag 1. En doen dit voor een jaar. And you do it for 1 year. So, after the 30 days, na de eerste 30 dagen, every week we're going to focus on a belief. Gaan we ons focussen op een geloofsovertuiging. Or we're going to focus on a resource. We gaan focussen op een hulpbron. Or we're going to focus on a goal. Of we gaan focussen op een doel.
Acupuncture also, Emilia asked. Well, acupressure, Emilia. So we're not using needles. Acupuncture is needles, but we're going to use tapping points, which is as powerful as acupuncture. We gaan dus punten tikken, en dat is net zo krachtig als acupunctuur. So I'm going to teach you everything about quantum science. Ik ga alles leren wat ik weet over de kwantumwetenschap. Okay, so, and then Joy is going to channel, every 2 weeks she's going to do a channeling. Joy gaat elke 2 weken zich intunen op de groep en komt met een boodschap van, ik noem van de 5e dimensie. And she's going to channel the fifth dimension for all of us to benefit from that. So twice a month, Joy will do a channeling and tell us what's the next focus. En dan weten we wat de volgende focus is voor de volgende 2 weken. My goal, mijn doel, is to create a tribe of positive people, optimism, brother and sisterhood, in supporting and sharing. Mijn doel is om een stam, een tribe te creëren van positiviteit, optimisme, hoe noem je dat? Broederschap, zusterschap en ondersteuning en delen met elkaar. And of course, the frequencies we're tapping into is the love frequencies. We gaan ons focussen op de liefdesfrequenties. Most people don't understand what love frequencies is. De meeste mensen weten niet wat precies liefdefrequenties zijn. But it's everything above the 4th chakra. Het is alles te maken met de 4e chakra. So it is not about love as much. It's about peace. It is about transparency, authenticity, integrity, gratitude, joy, effortlessness en bliss. Het gaat dus met name om authenticiteit, integriteit, vreugde. Liefde zit er ook in, maar ook vrede. En dan authenticiteit en ook ecstasy. All right? So we're going to focus on that for a full year. Can you imagine? Kan je je voorstellen? What happens within a year if you're going to be trained to use your mind to focus only on the positive? Kan jij je voorstellen wat het is om gedurende een jaar getraind te worden om je alleen te focussen op positiviteit en liefde? Leon Lemmens, Pavimento is a Portuguese-based Creole language spoken in the Dutch Caribbean. Thank you, Lane. You're very knowledgeable. Lane zegt, de Pavimento is een Portugees gebaseerde Creooltaal dat gesproken wordt in de Dutch Caribbean. Absolutely true. And there's more to it as well. We have not only Portuguese, we have some Spanish, we have some Dutch, we have some English. We're fucked up. We're mixed up. Dus het zit van alles en nog wat door elkaar heen. And I'm very proud to say that at some point they were deciding if they would make Papiamento to global language. Op een gegeven moment werd er zelfs besloten of Papiamento de wereldtaal zou worden. But we lost, too bad. So we maybe get another chance. And Esperanto became it, but nobody is speaking Esperanto. Okay. One of the most powerful techniques I know is called quantum jumping. Een van de meest krachtige technieken die ik ken heet quantum jumping. En dat ga ik je leren. I'm going to teach you that. You're going to become very good in quantum jumping after a year. The better you are in quantum jumping, the easier it is to create synchronicity. So to attract what you want. Hoe beter je wordt in quantum jumping, hoe makkelijker het wordt om synchroniciteit te creëren en aan te trekken wat je wil. Riale Sarah says, I want Italian too. Riale, I wish I could speak it good enough to include that. But if someone wants to translate, I'm more than open to that. Als iemand in het Italiaans wil vertalen, vind ik het meer dan prima. I will give them the content and they can do it in Italian with me. I would love that. Ik zou het super vinden als ook Italiaans werd gedaan. Okay, dus that is the purpose. But I need to define for you what is spirituality. Ik moet jou uitleggen hoe ik spiritualiteit zie. So spirituality is not for me, it is fluffy, flying around, you know, lovey-dovey, being nice, fluffy kind of way. Voor mij is spiritualiteit niet het zweverige, lekker klefferig, iedereen huggen, enzovoort, enzovoort. Dat is niet mijn weg. I respect it. Ik respecteer het.
But spirituality for me is a science. Voor mij is spiritualiteit een wetenschap. A science to increase your frequencies. Een wetenschap om jouw frequenties te verhogen. Alright? So, if you look at the chakras, als je kijkt naar de chakras, en je start at chakra 1 en you go up to chakra 7, en je begint bij chakra 1 en je gaat naar chakra 7, it is all about higher frequencies. Het gaat alleen maar om hogere frequenties. And you cannot start with chakra 7 and hope everything is going to be fine. Many people make this mistake. Heel veel mensen maken de fout om direct naar chakra 7 te willen gaan en te denken dat alles goed komt. No, because your shadow side, jouw schaduwkant, is below chakra 4. Jouw schaduwkant zit onder chakra 4. And your heart is the bridge. Your heart is de brug. And that's where the biggest problem is, because your heart is closed off. Your heart is meestal afgesloten. The people who did my 21-day challenge understand everything about heart walls, because I explained it very well. De mensen die mijn 21-daagse challenge hebben gedaan, weten alles over hartwallen, omdat ik het heb uitgelegd. But the bridge is very small, very fragile. De brug is erg smal en erg fragiel. So we need to open the bridge more and more. So to open the bridge, om onze hartbrug te openen, we need a lot of courage. We hebben heel veel moed voor nodig. Because we will become vulnerable. We're naked. We don't have protection anymore. We moeten kwetsbaar worden. We zijn naakt, ons hart dan. En we kunnen onszelf niet meer beschermen. We have to open our heart without any protection. And for a lot of people it's very difficult. Because they've been rejected, they've been ridiculed, they've been pushed away in love. Dus heel veel mensen, hun hart is gesloten omdat ze heel veel trauma's hebben gehad op het gebied van liefde. Ze zijn afgewezen, weggeduwd enzovoort. So, imagine someone who is married to another person and they are not allowed to be themselves. Stel je voor iemand die getrouwd is met een andere persoon en ze kunnen niet zichzelf zijn. That's a closed bridge. Dat is een afgesloten brug. And if you cannot be yourself, you are closed off. Als je jezelf niet kan zijn, ben je afgesloten. And it is at your own risk. Het is voor je eigen schade. So, spirituality is raising your vibration. Spiritualiteit is het verhogen van je frequenties. And when we look at the chakras, wanneer we kijken naar de chakras, kunnen ze onderverdelen in 3 delen. We can subdivide them in 3 levels. Chakra 1 to 3 is the material level, is the ego-controlled, fear-based chakras. Dus 1 tot en met 3 is dus de materiële chakras en dat wordt gecontroleerd door je ego en is gebaseerd op angst en agressie. De chakra 4 is the chakra of love, learning to come from love. Chakra 4 gaat erom om te leren te komen van liefde, from the liefdesfrequentie. And that's a difficult thing. Most people cannot do that. Dat is heel moeilijk. Dat kunnen de meeste mensen niet. Ze kunnen wel over praten. They can talk about it. They can pretend to do it. Ze kunnen, hoe zeg ik pretend? Zeg maar pretenderen dat ze doen, but it's not that easy to be vulnerable, to be powerful, to be loving, to be compassionate, to be joyful, to be optimistic, to be peaceful, all at the same time is what most people cannot do. De meeste mensen kunnen niet zowel optimistisch zijn, vreugdevol, liefdevol, compassievol, vergevingsgezind zijn. It's something you need to learn. And my job is to teach you how to do that. Mijn taak zie ik, mijn missie is om jullie te leren hoe dat te moeten doen. So we need to go over the bridge and then we go into the higher chakras, 5 to 7. En dan komen we in de 5 tot 7e chakra. And that's the 5 to 7 chakra is about joyful learning how to become the expression of love. 5 tot en met 7 is het leren hoe vreugdevolle expressie te worden van de liefdesfrequentie. This is a big challenge. That's an enorme challenge. We cannot do that in 30 days. We kunnen dat niet in 30 dagen doen, but we can do it in a year. We kunnen het zeker in een jaar doen. Alright, so if you want to, follow me in that, I would tell you, I can guarantee you, ik ga je beloven en garanderen, that at the end of the year, if you're not satisfied, you will get
your money back. Als je niet tevreden bent na een jaar, krijg je geld terug. Remember, we're doing it for only 14 euros and 8 cents per month. We doen het voor 14 euro en 8 cent per maand. That's it. So you're going to pay together, it's gonna, if you're very good in calculations, als je goed bent in rekenen, that's 169 euros for the whole year. Het is dus 169 euro voor het hele jaar. But you can only do the 30 days. For 99 euros, you can only do 30 days. Je kan ook alleen de 30 dagen doen voor 99 euro. But I would recommend you to do the whole year. Ik zou je aanraden om het hele jaar te doen. And to be honest, 14 euros, I think everybody can afford that monthly. En ik geloof dat iedereen, als ik heel erg eerlijk ben, kan 14 euro per maand veroorloven. And the reason I'm doing it this way... let me see. Lane is saying something. Okay, Lane is saying it's the same basic principles of the nature laws, working from your heart, from joy and amazement, and that will create abundance. And it's a different way than from your head and control, but it's practically the same. It is a little bit more broader in that, but I'm not sure. Well, it is and it isn't. Leen, you're right for, I would say 90%. Leen, je bent voor 90% heb je gelijk. Maar what is missing is the quantum part. What misses is the quantum gedeelte. And these are not, you can call them nature laws. I call them more quantum laws of universal laws. Je kan ze natuurwetten noemen. Ik noem ze more quantumwetten of universele wetten. But here's the difference. Hier is het verschil. De techniek dat we're adding, de technieken die we erbij doen, is de training om zeg maar jouw identiteit te veranderen. It's a training to change your identity. You have to become your best version. Je moet je beste versie worden van jezelf. And I worked this year with a Quantum Mastery group where we do also coaching. Ik heb dit jaar gewerkt met een Quantum Mastery group waar we ook coaching doen. That's also a possibility, but I can only accept maybe 12 people. Ik kan maar 12 mensen in een groepscoaching hebben. But having a bigger group, I can do simple things, but in a year I can do magic. Met een grote groep kan ik kleinere stappen maken, maar over een jaar is het magisch. So, we have 3 types of purposes. We hebben 3 soorten purpose. One, it's Lane. It's okay. Thank you. We have the purpose. We have an ego purpose. We hebben een purpose van onze ego. And we have a purpose from our heart. We hebben een purpose van onze hart. And we have a purpose from our spirit or soul. En we hebben een hogere purpose van onze spirit of soul. Ego is not good or bad. Let me put this there. Ego is niet goed of slecht. It is the purpose of survival. It is overleven. And it's about creating success, matter, whatever you need. It is about survival. The ego gaat over overleven. No, but you can increase your standard of survival. Je kan je standaard van survival kun je vergroten. Bijvoorbeeld, je kan overleven op een kleine inkomen. You can survive on a small income. You can also survive on a huge income. So your luxury level of survival, when it's ego-based, is just still survival. Dus jouw luxe niveau van overleven, ook als het van de ego komt, is alleen maar overleven. So I can be a multi-millionaire. I can have a lot of goods and possessions, but I'm still surviving because I'm coming from my ego. Maar ik ben nog steeds aan het overleven omdat ik van mijn ego kom. Ook als ik multimiljonair zou zijn. And it's not very satisfying. It is very hollow. Het is niet erg bevredigend, het is erg hollow. So you have a lot of ego people, ego purpose people, who live in fear of losing their money. Heel veel mensen die vanuit ego purpose leven, die zijn bang hun geld te verliezen. They are not happy. Heel veel van hen zijn niet gelukkig. And I've worked with millionaires, billionaires for 30 years. Ik heb met miljonairs en miljardairs gewerkt al zo'n 30 jaar. And most of them are not happy. Most of them are miserable. De meeste van hen zijn
niet gelukkig. So that's ego-based. The ego-based is good if you only care about money. Ego basis is goed als je alleen gaat om geld. But it will keep you in the fear. Het houdt je vast in de angst. I spoke with billionaires that are afraid of losing their money. Ik heb gesproken met miljardairs die bang zijn van het geld te spreken. Een van mijn studenten is een van de rijkste autohandelaren in de wereld. Ex-student moet ik zeggen. But he's ego-based. And he still does some good stuff. But he's afraid. When the COVID-19 came, he was scared shitless. Dus ik ken iemand die is een hele rijke autohandelaar. Maar wat ik dus heb gemerkt is dat hij gewoon volledig op ego gebaseerd is. En nog steeds in angsten leeft. Which is not good or bad. I don't care. Het is niet goed of slecht. Ik maak me niet uit. But it was a very sad day when I asked him to help to do a research on a homeopathic vaccination. Ik vond het heel triest dat ik hem vroeg om met te ondersteunen in het doen van onderzoek naar een homeopathische vaccinatie. En he was just complaining, you know, about his business. En hij was alleen maar klaar over zijn bedrijf. Which is okay, but no, I was not impressed. Ik was niet onder de indruk. So yes, the ego is your biggest prison. I totally agree. So the second level of purpose is your heart. De tweede niveau van purpose is your heart. So the heart wants to love, share love, and be in love. Het hart wil in liefde leven, het delen van liefde, vergeven, loslaten, happiness. The heart is about happiness and being childlike en als een kind zijn. Dat is het hart. So the heart is very childlike. So when you see a person who is a spiritual person coming from the heart, they're joking, they're light, they're not serious. Dus iemand die spiritueel is en ze hebben een hartbrug goed over gemeesterd. Die zijn licht, die zijn grappig, ze zijn niet zwaar, right? So that's the heart. Then we have the chakra 5, 6 and 7, and that's where you enter into the quantum reality. Dan ga je de quantum realiteit binnen. And that's the high frequencies of joy, grace and effortlessness. En daar gaat de moeiteloosheid, vreugde en liefde. And that's where we want to be. En daar willen we zijn. So the purpose of this training, het doel van deze training, and remember, it's only €14 a month. Het is alleen maar €14 per maand, but it requires a commitment. Het vraagt van jou een commitment, at least half an hour a day, voor zijn minst 30 minuten per dag, is to come into the higher frequencies, om in die hogere frequenties te komen, right? So that's the goal for the years. So the chakra 1 to 3, low vibrations, chakra 1 tot 3, lage vibraties, chakra 4, the bridge, that's where we learn about love, daar leren we over liefde, en chakra 5, 6, 7, effortlessness, dan gaat het over moeiteloosheid. So my goal is to create massive transformation. Mijn doel is om enorme transformatie te creëren in een jaar tijd. And after the year, that I will have a group of people, not I have the group of people, but there will be a group of people that I will call the Dragon Love Warriors. Na een jaar heb ik een groep mensen die ik dan noem de drakenliefde krijgers, whatever. And the train is called Phoenix Rising. Quantum materialization laws, Phoenix Rising. Het gaat heten om Phoenix Rising. And the reason I chose that name, Chef is asking, most of the time you are in all 3 levels. Okay, man, that you only focus and stay in the love frequency. Chef, most of the time you are not in all 3 levels. It's not true. Chef zegt, je meeste tijd ben je in alle 3 niveaus. Dat is niet true. All 7 chakras are working, alle 7 chakras werken, but you're pulled down by your lowest vibrations. You are the level of your lowest vibration. Je bent op het niveau van je laagste vibraties. And each chakra has an effect on all the other chakras. Elke chakra heeft een effect weer op alle andere chakras. So the whole idea is the full integration. Het gaat om de volledige integratie. But when we measure a frequency, it is in the moment
where is the person in the moment? Wanneer we een frequentie meten, waar is die persoon in het moment? So for example, I have this apparatus called the Heling. Ik heb bijvoorbeeld dit apparaat, het heet de Heling. And it can measure your chakras. And it can differ all over the place. Het kan heel verschillend zijn. Depending on what you focus on, the chakras will shift. Afhankelijk van waar je op focust, veranderen de chakras. So, yes, we shift back and forth constantly. The goal, however, is to be above your heart. Het doel is om boven je hart te zijn. Where there is no fear, daar is geen angst. There is no aggression. There is no frustration. There are emotions, but the emotions do not affect your being. De emoties hebben geen effect op wie je bent. You're just observing your emotions, but you're not reacting emotion-based. Je observeert je emoties, maar je reageert niet vanuit die emoties. Dat is het enige verschil. They're still there, but they don't have an effect on you. So, the reason I created this training is because my mother died 2 years ago. Mijn moeder is 2 jaar geleden overleden. En ze heeft mij gevraagd om mijn kennis te delen, ook met die mensen die normaaliter niet kunnen betalen voor de workshops die ik normaal doe. She asked me to share my knowledge with also the people who are not capable to pay for my normal workshops. And this next year is my honoring of my mother. En volgend jaar ga ik mijn moeder eren. Marian, heb je ook een beschrijving in Nederlands van de Healing? Do you have a description of the Healing in the Dutch? Of course we do. We have it in Dutch, English, and also other languages. It's easy to find. Just send us an email to support@roymartina.com. Stuur een mailtje naar support@roymartina.com and ask your question and we will send you all the information that you want. And we geven je dan alle informatie die je nodig hebt. So what you need to understand, I'm going to honor my mother by doing a full year of sharing my knowledge with as many people as possible. Ik ga mijn moeder eren om met zoveel mogelijk mensen mijn kennis te delen at a very, very low price. That was her dying wish. That was her wens toen ze stierf. And I've already started, but next year, I'm ready to do it. Maar volgend jaar ben ik klaar om het te doen. So, the new Dragon Love Warriors will shine the light in the world. De bedoeling is dat deze nieuwe Dragon Love Warriors een licht gaan schijnen in de wereld. And you are invited, you will learn. The most important thing you will learn, het meest belangrijke je gaat leren, is what we call self-awareness. Je gaat leren zelfbewust te zijn. And you're going to learn how to train your mind. Je gaat leren hoe jouw geest te trainen in such a way that it sends out the frequencies of what you want to manifest. Zodat de frequenties uitstuurt wat je wil manifesteren. En ik ga je helpen om je mind te openen. I'm going to help you to open your mind and stretch it until it can now go back to where it was. En zo het niet meer terug kan gaan waar het was. So this is what I want to share with you. If there are any questions, I'll be happy to answer questions before I let you go. Indien er nog vragen zijn, dan kan dat allemaal, kan je nu vragen. Oh ja, Simone heeft de juist, want ik wil het niet spellen, Crystalline. Maar als je nu kijkt in de chat, zie je dus healy@crystalline.com. Dat is het goede. If you look in the chat, there's email address healy@crystalline.com. That's good. But if you don't remember, support@roymartina.com is the next best thing. So if you have any questions, you can now ask me. And I'll be happy to answer. And in the meantime, while I'm waiting for any questions to come in, terwijl ik aan het wachten ben om nog vragen te beantwoorden, I just want to share a few thoughts with you. Ik wil een paar gedachten met je delen. We're living in very interesting times. We leven in zeer interessante tijden. You must agree with me that things are happening that we cannot explain. Dingen gebeuren die we niet kunnen uitleggen. Ik ben arts. I'm a doctor. I've studied the COVID-19 since January. Ik ben COVID-19 bestuderen sinds januari. I spent hours and hours working on all kinds of solutions. Ik heb uren en uren gewerkt aan allerlei soorten oplossingen. I have a 100% score in helping people to heal from COVID-19. We hebben een 100% score om mensen te helpen te genezen van COVID-19. Maar Facebook staat niet toe dat ik daar iets over zeg. Facebook blocks me, YouTube blocks me. I've been blocked everywhere. Ik ben overal geblokkeerd geworden.
En dat was een interessante ervaring. That was a very interesting experience. And the measurements the governments are taking are the most ridiculous measurements ever. Laat zeggen, de maatregelen die de regeringen nemen zijn de meest belachelijke maatregelen ooit. They're not based on science. Ze zijn niet gebaseerd op wetenschap. The governments are playing doctors and they're using fraudulent information to do that. De regering gebruikt frauduleuze informatie om de lockdown te creëren. So I don't agree. Ik ben niet mee eens. Then of now to save, yes Yvette, the next saving thing is going to be the vaccines, which ladies and gentlemen, trust me, you don't want the vaccine. Dames en heren, je wilt geen vaccinatie. Number one, the mortality rate of COVID-19 is 0.02%. De sterftecijfer van COVID is 0,02%. De mensen die sterven van COVID, die hebben een slecht immuunsysteem. Meestal worden ze door artsen behandeld. Most people who die are being treated by doctors and the immune system is weak. They're poisoned with medicine. Ze worden vergiftigd met medicijnen. And pollution is the biggest threat to the immune system. Karine zegt, mooi, heb je dus waar nog inschrijven en dus in 1 keer doet of kan het ook in 3 keer ook. Karine, you can go to, Karine, je kan naar bovenin, heb ik een link. I have a link on top. It is says roymartina.tv/quantum materialization. Er staat roymartina.tv // quantum materialization. En daar vind je alle informatie. If you have any request, send us an email to support@roymartina.com. We'll work with you. Als je vragen hebt, stuur een mail naar support@roymartina.com en we werken met je. Chef Jans, I did also the 21-day challenge. What the difference of the next year is this the substitute? Chef Jansen, ik heb de 21-daagse challenge gedaan. What's the difference of the next year challenge? Is this substitute? It's not a substitute. You see, the 21-day challenge was a test. The 21-daagse challenge was a test. And that was about the chakras. Het ging over de chakras. This is about the quantum laws. Dit gaat over de universele wetten. Totally different. So we're not working in the same way. We werken niet op dezelfde manier. We werken dus vanuit de quantumwetten. So it's a different approach. Totally 100% different. Het is een 100% verschil omdat we werken vanuit de quantumwetten. Daarvoor 21 dagen, 7 chakras, elke chakra 3 dagen. Before, the first challenge was 7 chakras, every chakra 3 days. This one is 10 laws in the first month. De eerste maand is 10 wetten. Niet chakras, wetten. Everyone 3 days. So it's totally different. It's based on different principles. Yes, the chakras are in the background. Ja, de chakras zijn op de achtergrond. Maar we focussen volgend jaar alleen op de quantumwet. We're only focusing on the quantum laws. And so that's the difference in approach. So we have, I don't know, maybe 24 laws that I know. Ik ken misschien wel 24 wetten. But it's not always corresponding with the chakras. Het is niet altijd corresponderen met de chakras. Het staat los van de chakras. The chakras are a feedback system. De chakras zijn een feedback system. And we use the Healing to get the feedback. We gebruiken de Healing voor de feedback. The quantum laws work in a different way. De quantumwetten werken op een verschillende manier. Oh yes, Simone, thank you. She put in the thing, what do you say, the website you can go to, and also our email address. So you can always do that. Just sign a petition against vaccination. Yvette, you are marvelous. And then Martin says you can also go to my free book on optimaformula.nl, Roy Martina Antivirus Support Package. Go to optimaformula.nl and just click on Roy Martina. You'll find everything there. Okay, and we have free books there. You can go there. Sandy asks, en wat kunnen we doen wanneer de werkzaam ons verplicht voor vaccinatie? Sandy vraagt, that's a question in English. Sandy asks, what can we do when the employers oblige us to do vaccination? Lawyer up.
een advocaat. Want je wordt in je grondwet word jij verplicht iets te doen dat tegen de grondwet is. Dus het is allemaal onzin wat ze aan het doen zijn. Want als jij gezond bent, dan hoef je je niet te vaccineren. If you're healthy, you don't need to vaccinate. It is all BS. So we're going to find the right lawyers to fight these things as well. We gaan ook met de juiste mensen, de advocaat. I'm talking to lawyers. Ik ben nu met de advocaat aan het praten. Jannie, kun je daar inzetten voor januari voor het hele jaar? Beide. Jannie, allebei kan je. Dus je kan er naartoe. We hebben ook nog, je kan er ook inschrijven voor een derde ding. En dat is een opleiding. Dat je zelf mensen kunt helpen een geloofsovertuiging te veranderen. You can also inscribe for a practitioner training. It's included in the 1 year where you help people change the beliefs. We're going to do belief clearing. We gaan geloofsovertuigingen opruimen. Okay, let's see. Anything else? Questions? Thanks, I have to surprise. Yeah. Chef, good. You're doing good. Beroepen op de Nuremberg Code. Martin Morke is giving a really great advice. He said there seems to be something called Nuremberg Code. So Google it up, because that could be a protection against mandatory vaccination. En Jannie zegt voldaan op Facebook. Interessante info voor wetten. Oké, watch Han on Facebook. Interesting information about the laws. Oké, wees jezelf elke dag en Anneke are watching. Oh, wees jezelf elke... I thought it was a question. Anyway, so that's what I want to share with you. Let's see if I have everything I wanted to say. Even kijken of ik alles heb gezegd wat ik moet zeggen. Okay, so the focus next year is going to be quantum jumping. We gaan naar de toekomst toe, waar we met z'n allen een groep gaan vormen van positiviteit, optimisme, broederschap, zusterschap, liefde, ondersteuning van elkaar. We're going to form a group where we're going to go for positivity, love, optimism, brotherhood, sisterhood, supporting and sharing. I'm going to answer all the questions in the group. And so on, and so on. Jannie Dijks, is it compleet answer voor keuze van Michael? I happen to know Michael very well. We don't do anything alike. It seems the same, it's not the same. Michael has become very good in meditating, and he has an app, very popular app, and all of that, and so on and so on. But Michael is doing his own thing, I'm doing my own thing. I never went to his course, but I've been looking, we've been talking, he did a podcast with me. Dus ik ken Michael hartstikke goed. Hij doet fantastische dingen, maar ik doe andere dingen. Mijn achtergrond is medisch, zijn achtergrond is, laten we zeggen, spiritueel business. En daar is hij fantastisch in. Complete good. I have that too, ik heb dat ook. But this is totally different. Nobody is doing what I'm doing. I can tell you that. Niemand doet wat ik aan het doen ben. I was the first officially to introduce quantum in Holland and in Europe and in many other countries. Ik ben de eerste die deze quantumconcepten in heel veel landen hebben geïntroduceerd. En Michael is not, it's not negative, it's positive. Michael is good, but he's not a specialist in quantum laws. Michael is goed, maar hij is geen specialist in quantumwet. Althans, tot nu toe niet. Maar zijn werk is fantastisch. Geen enkele vorm van kritiek over Michael. He's a friend, I love him. Hij is een vriend, ik hou van hem. And he's doing great work. He's fantastic. He has a great voice also. He was his radio persona. So I love his voice. Ik hou van zijn stem. But anyway, guys, that was what I wanted to share. I want to tell everybody thank you for watching me on Friday. Share this video if you like. Deel deze video als je wil. En dankjewel voor het kijken. And if you have any questions, we have email people ready to help you. And for €14 a month, all is good. Yvette, waar kan ik wat vinden? I have a link up there. There's a link boven. Daar kun je alles vinden. En we hebben de e-mails, de support@roymartina.com. Kom je er niet uit, stuur ons een e-mail. All will be good. Guys, thank you. Have a great weekend. Have a fantastic weekend. And I am going to have fun this weekend. I'm making a stop smoking program. Ik ben een stoppen met roken programma aan het maken. Many people want to stop smoking now, especially in COVID-19. Dankjewel en tot de volgende keer. Thank you guys. Bye bye.